Hallo allemaal, mijn naam is Kiest. Ik vond deze best wel interessant om naar te kijken, dus ik zal jullie mijn gedachten zo meteen laten weten. Dus laten we eerst naar kijken. That it appears in your If God, Why Evil lectures, you justify the existence of suffering with a sort of utilitarian explanation by saying that the allowance of suffering leads to a higher good. But my question is that it doesn't seem like the good in the world outweighs the suffering, that it seems like it becomes worth it in the end. Because most people who've ever existed and will ever exist are destined for hell. First of all, how do we know that? I guess we don't. So, That would be the question. Okay, how do we know that? And then secondly, how do we know that evil that occurs in this world doesn't have good effects later in this world and even into eternity? There's no way we could know that it didn't have those effects because of the ripple effect. For those of you that were up north last night, we went through this talking about the ripple effect, right? That every event ripples forward to affect trillions of other events. And for example, I mean, just think about the ripple effects in your own life. You wouldn't be sitting here today if your parents didn't meet, and their parents didn't meet, and their parents didn't meet, right? All those ripples, just people meeting and having children, allowed us to be here today. We can't trace all those ripples, but a being outside of time and space can. So we can't say that because something evil occurs today has no ultimate good in it. There's no way of knowing whether it has good or not in it. You've just got to, you don't have the knowledge to know that. Does that make sense? yes. So Okay. let's say that only 49% of people who ever exist are saved. Do you think that would be a theological problem? Do you think that somehow in the future that it'll come out in the end where most people are saved? Because I'm saying that it seems weird. It seems like God shouldn't have created the world if most people who ever exist are destined for hell. Why? Because what you're assuming there is a moral standard judging what God does, right? Here's something that God can't do. He can't force free creatures to do what he wants. Because if he does that, they're not free, right? If he makes them robots, then they're not loving. So in order for us to have true love and true moral choice, he has to give us free will. And if he gives us free will, it might be that even a majority of people freely decide not to accept the redemption that Christ has provided. Is God obligated not to create at all? Zo, het is heel interessant om te weten dat mensen hebben een vrije keuze om te kiezen wie ze willen dienen, een leven lang. Zo, God geeft ons leven lang de vrije keuze om hem te dienen of andere goden te dienen of andere, wat dan ook te dienen. Maar de bedoeling van het leven is om God te dienen, om God lief te hebben. Maar je kan liefde niet hebben als je die gaat dwingen. Dus als je een robot maakt, die heeft geen liefde. Een robot heeft geen liefde. Want hij kiest niet ervoor. Hij is er zo gemaakt, hij kan niet iets anders. Liefde moet een keuze zijn. Zo, God wil, hij heeft ons in zijn beeld geschapen, dat wij ook hem lief hebben. Dat wij ook hem liefde teruggeven zoals hij ons liefde geeft. Maar hij dwingt ons niet. Dus deze jongeman vraagt hem eigenlijk, als meeste mensen naar de hel gaan, waarom had God eigenlijk dan de wereld moeten creëren? Als hij al van tevoren wist. Maar het is heel simpel. Jezus is gekomen voor de zonde van de wereld. En hij is gestorven op het kruis, zodat niemand naar de hel hoeft te gaan. Maar dat iedereen eeuwig leven kan hebben. Dat iedereen gered kan worden. Dat is een gratis geschenk die God voor ons heeft voorzien, zodat wij gered kunnen worden. Als mensen dat niet willen accepteren, als mensen dat niet willen volgen, Jezus niet willen volgen, is ook een eigen vrije keuze die ze maken.
Maar dat wil niet zeggen dat het geen gevolgen heeft. Elke keuze die je maakt heeft gevolgen. Laten we doorgaan. Because more people reject him than accept him. Well, with utilitarianism, as far as I understand it, it's about weighing the good and the bad. So if more people go to hell, then under that ethical system, wouldn't it be considered Well, God's bad? not a utilitarian. God can bring... Utilitarian is do whatever is the most good for the most people, right? Mm-hmm. Well, that's smuggling in a moral law which defines what good is. Actually, I know this is going to sound a little bit odd, but if people sin and reject the salvation and they get justice for that, that's a good thing. Okay? So just because everybody isn't saved, that doesn't mean that it's a bad thing. They made their choice and they don't want Jesus. They don't want to be with God in heaven. So it's not unjust of God to punish them. And as you probably know, Cole, God isn't going to punish everybody at the same level of punishment. He's going to be just in punishment. He's not going to punish an average unbeliever at the same level of punishment as, say, Hitler. You can read Luke 12 about this. It wouldn't be right. In the afterlife, nobody's going to get a raw deal. In fact, you can look at it this way. There's only two things any of us are going to get ultimately. You're either going to get justice or you're going to get grace. Which would you rather have? I don't want justice. If I get justice, I'm toast. But if I get grace and I freely accept grace, he gets the glory for that because I didn't do anything for it. He did everything for it. But if I don't accept grace, I'm getting what I deserve. And getting what I deserve is a good thing. Oké, stop hier. Zo, dit is eigenlijk heel belangrijk om te weten. God is een rechtvaardige God. Hij gaat niemand onrechtvaardig straffen omdat hij rechtvaardig is. Maar de waarheid is, ik heb niet rechtvaardig gehandeld. Niemand heeft in deze wereld zoals Jezus rechtvaardig handelt. Zo, daarom zegt Jezus, niemand is goed behalve God. Zo, iedereen heeft Jezus nodig. Iedereen heeft genade nodig van God. Om gered te worden van de gerechtigheid van God. Want als God ons rechtvaardig zou oordelen, zouden wij eigenlijk niet in zijn koninkrijk komen, omdat wij tegenover hem gezondigd hebben, zijn geboden hebben gevallen. Daardoor verdienen we eigenlijk om naar de hel te gaan. Maar de waarheid is, God is genadig. Zo, God doet eigenlijk iets heel moois. Dat is dan, hij straft de rechtvaardigheid op Jezus. Hij zet de rechtvaardigheid, de woede die hij had op Jezus, op zijn enige zoon, zodat wij genade kunnen ontvangen. In de naam van Jezus. Genade. Zo, iedereen, wanneer wij genade accepteren, kunnen wij gered worden. Door de genade die gratis van God voorzien is. We hoeven niks aan te doen. Het is gratis. En dat is heel simpel om te accepteren. En natuurlijk, je moet ook Jezus volgen. Zijn geboden onderhouden. Laten we doorgaan. Does that make sense? Yeah, I think that's a good explanation. But then why then in your If God, Why Evil lectures do you use a utilitarian explanation to justify suffering if you think that utilitarianism ultimately fails? Well, I'm not using a utilitarianism to justify suffering. What I'm saying is that there are goods that come out of evil that we may not see, and that's why we can trust God. I'm not saying God is playing a utilitarian game. What I'm saying is that God allows free creatures to make their own choices, and he can redeem those choices even when we can't see when or how that redemption comes. Because we're in this very small window of time and we can see very little. Okay. All right? Thank you very much. Thank you, Cole. Zo, dit is een hele grote, mooie geschenk van God. Deze man, Frank. En hij weet heel goed over het christendom. En als je zijn kanaal wilt checken, zoals je ziet, naar onder heet Cross-Examined. En ik zou je aanraden om een paar video's van hem te kijken. Je zult echt veel meer leren over het christendom.
en waarom God de wereld geschapen heeft. Zo, God is liefde. God houdt van iedereen. Maar God is ook rechtvaardig. God had elke zonde die wij doen, gaat hij straffen. De waarheid is, ik heb tegenover God gezondigd. Jij hebt tegenover God gezondigd. En als jij rechtvaardigheid tegenover hem krijgt, dat rechtvaardigheid, en je hebt tegenover zijn geboden gezondigd, dat gaat niet mooi uitkomen. Want God is rechtvaardig en hij straft elke zonde. Ook een kleine leugen straft hij. Daarom zegt de Bijbel, het loon van de zonde is de dood. In Romeinen 6:23. Zo elke keer wanneer we zondigen, verdienen wij de doodstraf. Maar de genade die Jezus schenkt, is het eeuwige leven in Christus Jezus. We hebben genade in Jezus Christus, onze Heer en Redder. Amen. Jezus is koning, elke knie gaat voor hem knielen. En laten we bidden dat mensen Jezus accepteren, de gratische genade die God voorzien heeft voor alle mensen. Ben je nou moslim of ben je nou welke religie dan ook, het maakt op zich niet uit. Accepteer wat God gedaan heeft. Want Jezus is geen religie, Jezus is een relatie met God. Zo, God wil dat wij een relatie met hem hebben. En hij wil dat wij eeuwig leven krijgen. Hij wil niet dat we verloren gaan. Amen. Ciao.